Onze collega Johannes Tjepkema die is Joert voor het laatst. En die had de twijfel later een mooi pensioen te maken. En Johannes die is echt wel fan van hem. Dus die raast ik de hele dag over de bouw van jongens, goeie BO van heer. Nou, we zijn dit is ons krijgt wat om zijn laatste dag je hem dan nog even op de bouw te vreden om even bij Johannes te zijn. Dus zo doen we. Maar hij weet van niks? Hij weet tot nou dan nog van niks. Dit is dus Johannes. Doe je? Nee, ben je al van hier? Ja. Ben je al even van hier? Oh. Waar is het feest van? Dit is van heer. Dit is wel echt van hier? Ja. Nou, dag. En we hebben begrepen dat het jouw laatste lukt dat je shoot. Het is Sloes. Dat is ik een pad. En dat is hele paard en dan geven we een hele grote kennis van op ziekje. Dingen doen we het net een tak komen. Dat gaan we nou doen. Zij vinden je ook wel een beetje een heertype. Een heertype? Ja? Dat jij met de muizen? Nou, men wil beweren dat ik wel wat een apart mondje ben, maar ik vind het zelf eigenlijk wel mooi van. Johannes is echt een geweldige fan. Dat is, had zijn nukkenmolens even, maar verder een geweldige fan. We hebben protten willen maken, waarom niet Johannes? We hebben een hele grote willen. Maar wat is je We nukken dan? zullen dat ook wel missen. Ons wat eigenzinnig. Eigen houtje nemen we vroeger bij de lang. Eigen houtje? Eigen houtje, ja. Eigen houtje, hè? Ja, hij die wel dingen anders dan dat wij in de holle in, maar ach, kwam ik altijd wel weer goed. Dus, nee, geweldig mannetje. Zo lekker drokken kun je nacht, zo lekker koersen, hè? Is dat een huddewerker? Ja, ja. Ja, die man die was medisch die hem zei van, dan moet ik eens een keer ophouden, maar gereed kapot kan wel, want ten ook een keer tegen, maar dan gaat het terug. Ja, Ja, die hadden we rotter, hè? Lekker erover, dat viel me heel goed bij. Ja? Ja. Ja, maar dat je dat jarenlang door en dan kan je op een gegeven moment wel op een beurlige hond komen. Of zo. Ja, dus ondanks alle verbeteringen van de arbeidsomstandigheden is het toch nog vaak pittig, hè? Het werken dat wel lichter worden, maar de hoeveelheid werk die verzetten maar het groter worden, omdat je meer hulpmiddelen krijgt. En dat is het logische geval ervan. Dat moet al je volle hudder. Ja. Sneller. Ja. Grote drukker achter. Joert hij opdraagt en mooi mij ook leven, zo'n speeltje heeft hij. En dus grote stress en druktigheid ervan. Maar goed, Ja, dit is het resultaat ik ben nooit. We hebben een mooie garage deel zetten. Nee, een geweldig mannetje. de groeten, man. Groet nog niet man. Het is gewoon ooit nog een keer een heer komen zo, je net dacht, hè? 4 skopt. Ja. Deze brengt hij een gratis vuurwerkbril die ze op 21 december op Oudejaarsnacht opzetten kunnen. Als ze sjoggen uit vuurwerk. Hij past me perfect. Ja. Is het gezellig, oud en nieuw? Ja, heel erg gezellig en ook mooi hoe het vuurwerk spat. Ja, dan gaan we meestal naar vrienden of vrienden komen bij ons. En dan gaan we afsteken, lekker gezellig. Nou, tolvoeren, inhoeren, zoiets. En meestal geven we dan ik nog naar mijn pa en beppen. Midden in de nacht? Ja, dat is wel leuk op zich. Wij slapen meestal en dan maken mijn ouders mij wakker. Zodat ik niet al te moe ben rond die tijd. Want ons rest het net al tolle voeren.
Nou, dat red ik wel, maar dan ben ik de dag daarna ook bek af. Wat vind je mooi vuurwerk? Nou, ik vind siervuurwerk wel heel mooi op zich, maar ik vind het alweer wel heel eng. Ja, vind je het een beetje spannend? Ja, ik bloe altijd binnen. Ik ben wel aardig fan van vuurwerk, want ik stek het nou wel aardig volhouden en ik vind het ook wel leuk. En ik stek minder vuurwerk uit en meer wat erger dingen, wat er meer in je knal is. Ik hou net van vuurwerk. Waarom net? Nou ja, ik heb altijd denkt van dat je eigen kan verlenen en dat je doof kan worden. Maar dan vind ik wel, terug vind ik het wel enger worden. Nou, er was een vuurpijl, die stak mijn broer aan. En die knalde eigenlijk gewoon, het lontje was er al in, maar hij ging niet de lucht in. En hij knalde gewoon. En toen? En er spatten al die kleuren om je heen en het kwam allemaal tegen je aan en zo. Maar ik had die bril op, dus het kwam tegen mijn bril aan. Dus dat was wel mooi, anders was ik mijn ogen nu waarschijnlijk kwijt. Hoe zit dat? Verschrikkelijk. Dus om hem te dragen en met die eigen bril al. Ja. Sjost er nog wel wat? Ja, met vuurwerk maakt het niet zo heel veel uit. Want dan zie je gewoon allemaal kleurtjes. Het is juist mooier, want het vlekt dan allemaal uit, zeg maar. Dus Sjost wat schimmen. Ja, zeg maar. Beetje wazig.